Je mag Gott ons een ogenschijntje van zegen, vrede. En wo niet vrede is, dat hij mag wijzen waar het dan schijnt. Waar het vele dat, woher dat komt, omdat we zaken lezen kunnen. Want God ook opmaakt, en God ons wat wijst, het is allemaal te heilen, te storten, te erfreschen. En mag dat passeren. We hebben vandaag uitvaardende gedanken, ook geschichten. En hoffentlich kunnen we ons met aannemen in ons leven, in ons denken. Dat is mijn aanleggen in je bed. En dankzij Carlos ook voor de tijd am Anfang. Dat is een passende gedanke, dat ik zeg, wel, ons kan God aangeven en harsje wat hij zegt. Als er eens wat van de vele ovenden, waar je wil zeggen, het is mij opgevallen, ik heb thuis gelezen, dat nooit gedacht, dat God heeft mij gewezen, dan heb je wel het kort zeggen, kort meddelen. Dan zeg je, dit heeft God te mij gered. Dat is een vraag opgestonden, die bloos zei, ja, genoeg dat, en niet klaar het schafft. Dan zullen we da vielleicht ernstigen, helpen, in je steden. Wanneer we hadden feitmal van identiteit en bestemming. Identiteit, wer zie ik? Wer bist du? Waar beschrijfst du die? Die waarneming, waar du die beschreven hast. En dan bestemming, wat zie ik daar? Wat is mijn functie op deze wereld? En ik weet niet of iemand daar met nog trouble heeft, die had het erklärt, ik mocht dat aber trotzdem eenmaal hastig sterk kunnen, wat we feitmal hadden krijgt wens identiteit. En einfach zeggen, wat zijn we? We zijn van God geschaffen. Du bist gemaakt van God. En wanneer war dat geboren? Een kind Gottes. Een wunderbare titel, oder Name, oder beschrijving. Een kind Gottes zijn. Het is het heißste wat een mens schreeuwen kan. Zoon Gottes, dochter Gottes zijn. Onze identiteit. Dan bestemming. Wat zeggen we hier? God verherrlichen. God eren. God vallen. God bekennen. Dat is onze bestemming. En dat is wo wie, als die dat weten, zet je ons leven dan nog uiteraard. We hebben een vriend, met wie alle wijn met rekenen, die schaft krijgt door je. Dat we niet erkennen wie we zijn, uit waar we leven dat we zijn, dat dat dan wat falsch is. Dat dat dan niks met God te doen heeft, niks met stabiel. En ook dan, voor wat zijn we hier? Want avondjet dat we daar genaamd komen. En niet gaat weten. En wanneer du niet weet wat du op deze wereld bent, dan vraag God, dan red met God en zeg hem, wijs me dat, ik wil dat weten. Ik wil dat erkennen wens. Anders, we hebben een vriend, die wordt mij ständig van dat waslijntje wat waarheid is. En ik brok klaarheid. Dan reden we feitmal van 4 orten van zin. Dat pre-jongen, eindelijk aan dat stopen. En wie je daarvan uit dat zin, dat woord zin, pecado, dat een ort van God was je het leven uit dan niet om ziel nou wat God aan je geschaffen heeft, sondern einfach zo de hand leven. En je hebt immer wat bijspelen, die hebben mij dat geholpen verstaan, dat God heeft een ziel gezet en we zullen met ons leven dat ziel erreichen. Hij wil dat brukken, dat leven om dat ziel te erreichen. En mij valt het immer zo op dat God mij herinnert heeft aan mij en immer meer waar hij zegt, Marvin, wanneer du niet die gove aanzetst en die zaken erfälst en mijn gemeente, dan blijft het doorladig. Lang dacht ik allemaal zo, nou neemt hij hem fraschen. Dat is sowieso niet veel met mij. Dat veelt niet veel, want ik was die. En met de tijd heb ik aan geleerd, dat zie der chance is gekomen. Ik weet niet of ik aan een jaar dat 2 jaar met ondersteund. Maar een langere tijd zie ik der chance is gekomen. God is niet zo, want ik mijn zaak niet uitval. En zijn gemeente, dat hij dan mij te zien dat en voedt een anderen dan. En ze heeft mijn leven heeft een plan, hij heeft met jaren mijn leven gepland. En hij wacht, wat ik uitzie, dat ik wil gaan komen in je hartje. En wanneer ik niet erval wat hij wil, dan is dat doorladig. De goal veelt. En zo is het met die ook. Het is zo wichtig dat we dat erkennen voor wat ziet je. En wanneer ik dat erken en dat leef, dan kan ik dat ervallen. En wanneer ik dat niet doe, dan veelt dat. En dat zijn we als gemeentes manchmal sehr schwach. We zijn als families manchmal sehr schwach. Wenn we dat niet leven, hoe we bestemd zijn.
En ik vrees me dat God is geduld heeft. Die wacht en wacht. Wat nog meer mensen dat toekomen, die hij gepland heeft. Die wacht, wat nog meer dat ervallen wat deze mocht zijn. En wanneer die het bekend hast te God en zijn gemeente, dan zat hij daarvoor aan wat die luistert, dit is mijn go. Omdat dat ervalt wordt wat God gepland heeft. En dat hij plots niet ladig blijft, die go niet bezit blijft. Wens die go was ter stotjung van dem plan, den God met de gemeente heeft. Hij heeft een plan. En ze zijn als eerste als glitjaltigheid. Ik wil dat nu maar bananen, een beispiel nemen van Esau. Ik weet niet of je de 6 Tjanen van Jacob en Esau. Jacob verkauft je Esau dat eerst geboortsrecht met een zap. En dat is een beetje zin. We verchepen ons recht, onze opgave, onze identiteit, onze bestemming voor ergens wat anders. Dat is niet zo wichtig, wanneer ik veel. Dat is niet zo wichtig, wanneer ik mij niet bij mij. Wat lernen we anderen doen? En God zegt, nee, ik heb een ziel met die leven. En wanneer ik met die niet dat ziel erreichen kan, dan is die leven dat niet weet, wat ik eigenlijk wil met die erreichen. En er waren mensen, die God erreichen wil, daar is mij en daar is die, en niet erreicht worden. En daar is die genade, worden manche mensen dag erreicht, maar het leven niet alle. En niet alles passiert, wanneer we niet terug zijn. Übertredung als nächstes, als die ganze Übertredung, die Gott gesagt hat, dat andere weer Angerechtigkeit, wat je, dat wij een ziel verdrehen, de Richtung gaan, dat de zaken verdrehen, en die zijn allemaal wat dat leven, angerecht. En dat is een beetje, dat woord ook wat bij 2 Mose kapitel 20, wo God zegt, ik zie een God met volle Eifersucht, een God, die zeer ernste zaken meinten, uitgaan de zonde no van wat aan de 4e generatie. Dat is hier een beetje bij de Angerechtigkeit. Dat is een Angerechtigkeit die uitleeft aan mijn familie. Die nemen mijn kinderen leicht aan. Wens man zegt dat die leren dat Angerechte leven en zeggen dat is normaal. En een gezelschap ook. We vinden in onze gezelschap ook pre-jongen wat niet met de Bijbel overeenstemmen. En die doen meest alle. En dan is dat zo wichtig dat we ons vragen, wat is dit voor een Angerechtigkeit in onze gezelschap naar de Bijbel nog? En echt wat einer zijn, die niet nog maakt. Maar dat moet je die kennen, moet je de gezelschap kennen, die familie, dan moet je de visie Gottes kennen. En dat is het wichtig, dat we zo'n klasse hebben, dat we de Bijbel lezen, dat we harsje wat God verhaft. Maar deze Angerechtigkeit en de gezelschaften en families, die laten zich leicht overnemen aan de nächste generatie. Wens die ons dat afzetten. En wie mensen zijn, zo je maakt. Wanneer we een beispiel hebben, een voorbeeld, voor een slechte dat geldt is, dat prägt ons. En wanneer was het best en zit dat falsch, dan moet je zelfs de entscheiding treffen en zeggen, ik ga bezield, ik ga Gottes was. En dan wordt mijn ouderen denken, en dan wordt de gezelschap denken, ik ga Gottes was. En dat is niet allemaal licht. En manchmal hebben we ons dat zelfs zo aangewandt, dat het voor ons zelfs niet meer licht is, door uit te stoppen. En dat is bij de Angerechtigkeit. Dan komt de Gräuel als laatste stap, dan is het einfach dat heilige verdrehen. Dat de ordning Gottes ganz omdraaien. En dat wat God heilig naam, gleichzeitig met dat omgaan, dat wat onheilig is, niet heilig is, dat heilig naam, dat is wichtig. Ja, de ganze omdraaien. Dat zijn die 5 stappen en dan wil ik zeggen, om dat eenmaal te voeten, wie zijn verzacht als mensen die we vallen zijn, gleichzeitig te leven. Je rent ze Gottes te wat reden, Angerechtigkeit in je steden, en Gräuel te leven. Het is ongelooflijk wat we in ons Christen ook vinden, waar mensen Gräuel hadden leven. Je wilt, je hebt movies met voorspel je wilt, gruzzelmovies, die waren te honderden die tijd in ons Christen. En dat is wichtig dat we ons zeggen, wie willen voet van dat. We reden feitelijk daarvan dat de ouderen, ik zie ook ouderen, we zijn al groot ouderen, we zijn verantwoordelijk de boodschap Gottes en onze kinderen aan te planten, dat de rest jaar kennis krijgen van identiteit, wie zijn we en te wat zijn we bestemd. En de ouderen die hadden de eerste verantwoording. Het kind van klein aan dat te preien, voor wat best u geschaffen en wie best u. En vandaar wel we dan even gaan naar de persoonlijke aanvindingen die we erleven, omdat dit in ons leven niet klopt. Aanvindingen die van vriend komen, daar is ouderen, daar is gezelschap, daar is vriend, en ons preien dat we niet erkennen wie we werkelijk zijn.
Oder nicht das rechte Bild kriegen von was Gott über uns denkt, was Gott an uns sagt und dann auch unsere Bestimmung. Und das ist ein Angriff, den hat wie ganz gezielt uns channelieren und sehr persönlich worden. Und das macht ich vandaag. Eins von meinem Leben vertellen, ein Beispiel, eine lange Geschichte von einem Mann, der ähnlich sind erlebt hat mit sehr starke, tiefe Prägung. Und aber mit der Überzeugung, oder mit der Erklärung vorher, es geht nicht um schuldige Menschen zu finden. Es geht nicht darum, dass wir nu zeggen, wenn Vater ist schuld, wenn Mutter ist schuld, wenn Freund ist schuld, sondern was ist in mir passiert. Dat is zaken die andere mensen gedaan hebben. En dat gaat om die en dat gaat om mij. En dat gaat niet om anderen. Nog niet wo ist der Sünderbak? Ich weiß nicht, ob Sie das Wort kennen, aber am Deutschen wird das viel gebraucht. Wo ist der schwarze Schub? Ja? Nur am das nicht. Sondern was passiert in meinem Leben? Warum ich so als ich da? Wenn das negativ ist, wenn das Sachen sind, ich komme mit denen nicht klar. Wo kommt das her? Weil das beschäftigt, uitvinden en dan damit wat doen. En mag Gott ons da leiden. Persönlich het Erlebnis für mich, ich kann mich erinnern, ich sage Ihnen, dass ich persönlich immer war, wie viel ich sie nicht und ich wollte nicht kennen. Wenn ich wollte anfangen, das war sowieso Trouble. Wenn einmal ist. Ich habe irgendwie in meinem Leben immer war, ich hatte gefehlt, wenn was gut tät, was ich tue, das wird irgendwo eine Zeit geben, was kommen plötzlich, dann wird das sehr schlecht eingehen. Das wird keiner falsch haben. Und dann wird ich da stehen aus einem ganzen Versager. Ja? So wird nichts halt. Und ich habe mit Gott einmal darüber gebeten, mir kommen immer zwei Sachen, zwei Erlebnisse an mein Leben. Und eins ist, ich lebe jetzt über 4 Jahre, dann erlebte ich mal, mein Vater kommt nu ist von der Arbeit oder was. Wahrscheinlich sehr nervös, ich weiß nicht mehr, es sind über 50 Jahre zurück. Wo ich dann mit in Diskussion komme mit meiner Mann, und sehr doll war, sehr doll, und schalt er uit, und sagt, was ich von damit wie viel, und was ich von Schatten het eten mag. Und meine Mann, der Brot kriegt Fisch ab dem Hirt. Und mein Vater kam und nahm den Pan mit Fisch auf und schmeißt aus dem Fenster raus, schaut meine Mutter raus, schloot der Dette und sagt, nu hast du bitte bleiben. Ich weiß noch, ich stand da, ich weiß nicht, ob man sich selbst zeigen kann, aber mir ist auch ein Bild, das war ich sei mir da. Und dann weiß ich noch, meine Mutter sagt, Jasch ist mein Vater, heißt Jasch, laat mich Nana wens die Tjener. Und dann kam bei mir so, na, was da uns vielleicht auch noch rückstoppen. Vielleicht 2 Jahre later, ein anderes Erlebnis, was mir immer war, wie das, wo ich steht nur dem, wo kommt das Ansicherheit her in meinem Leben. Vielleicht saß, wir bei den Nachbarn spielen, glaube ich. Meine Mann hat mich geraubt. Und weiß nicht, ob ich das nicht hier da oder nicht hier will. Aber mein Vater wird da und der raubt mich dann und sagt, komm mal her. Nu wollte ich mal die Uhr oppassen. Er hat so eine Elektrodrill. Und wieder hat einen anderen Onkel gehabt. Und sie lachte und freute sich. Sie sagte, nu will ich die Uhr oppassen. Nee, sagt, ja, komm mal her. Und drehte die Drill und das ist van mir die Uhr oppassen. Mir hat das ständig begleitet, wenn ich war überfallen, ich war unsicher. Das ist leuk in mijn leven een prägung, wat gekomen is. Wo war das, was wir sagen? Satan braucht andere Menschen, um uns was zu filtern, das uns unsicher macht am Leben. Es geht nicht darum, Eltern zu beschuldigen. Es geht nicht darum, irgendwie mich bitte viele Leute oder sagen, was ich für ein armer Mensch sehe. Hat je noch mal gesagt, was Armheit sehe oder was schwach oder was für ein Opfer ich sehe. Das hat keinen Sinn. Ja? Der Opfer als Spiel ist bloß sehr schädlich. Maar dat zijn prägungen, die mij doorheen geführt hat, uit mijn unsicher viel. Ich glaube nämlich, wenn so passiert das, vielleicht kannst du das in deiner Familie, da ist noch mehr dazwischen. Und noch viel andere. Aber diese 2 Sachen, die dagen bei mir fair. Und das sind viele Jahre zurück. Dann wart ich later an, krijgt es einen Gedanke. Eltern sind verantwortlich, dass die gesunde Prägung, die biblische Prägung, am Kind von Anfang an neergepresst worden, dat wanneer de non was dat hij weet wie hij is, waar God over hem denkt en voor wat hij bestemd is. En dat krijgt je verloren, want Satan kan ergens wie zich nemen en ergens een eigen, en ergens een familie, en ergens een leven, om dit aanzicht te maken. En van daher blijf ik allemaal. We breken help alle mensen.
Eigenlijk je keine een beetje als de anderen daar schlechter. Je hebt zeer schwierige situaties. Eentje was een beetje een andere ambiente op. Zijn ze dat je ouderen wat God leven, ja, wat God leven. En dan aber ook niet veel alles. Er passieren immer Situationen in einer Familie, wat een kind nicht versteht und wat manchmal Verletzungen heeft. Maar dat is wichtig, dat we ons vragen, wanneer ik zeer basis word, wanneer ik vertwijfeld, wanneer ik mij immer opgeef, wanneer ik angst heb, ergens wat te ondernemen, hoe komt dat her? Omdat ik door nog schaffen kan en dat uitmaken dat je wat vinden en zei ik zie van God geweld. En ik zie dan in de Bijbel wat God over mijn leven zegt, dat over alle levens en dan kan ik verder was maken. Ik geloof dat een kamp is en dat God ons uitrusten deed voor zijn kamp. Iedereen rust. En deswegen mocht ik naar Epheser kapitel 6 kunnen met je, wo we de bereidschap van God krijgen, te kämpfen, dat hem standhaft blijven. Epheser kapitel 6, vers 10 tot 17. Het zijn wunderbare woorden. Die ons uitvorderen, die ons werkelijk moed geven te verwacht maken en alle situaties in deze wereld. Ook met alle karakteren, ook met alle elders. Ja? Of die nu een jugendlicher bent, of een teenager, of al een oudere mens, dus het speelt geen rol. Dus dat is alles gegeven met het ziel, we kunnen siegen, we kunnen dat vlijt behouden. Epheser 6, 10 tot 17. Ik mag dat mal lezen. Vers 10. Da sagt Paulus schließlich, zum Letzt, sagt er, wat steht am Herrn und an der Macht von seiner Kraft. Ja, wat steht. Das ist eine Abforderung, ganz klar, Gott will, dass du steht bist. An Glauben, an Leben, und dass das am Herrn passiert. Mir helpt das sehr viel, ihr sagt einmal von der Zeugnis von David. Ja, ich weiß nicht, ob ihr die Geschichte kennt, aber David erlebt einmal eine Situation, als er noch für Saul Wasser andeed. En einmal bij de Gatiter weer, daar bij de Philister, en daar gaven ze aan de stad. En ergens namen ze met hem terug heen Saul. En hij zei, wel, ik kom met al mijn mannen. En als ze dan dicht bij Israël zijn en de kampf met los kunnen zal, dan zei de Philister, de Führer, de militairmannen, zei het hem schijnlijk, wat dat is David hier. Dan wordt het niet schijnlijk gaan als wanneer we een Jude kampen in Israël, door omdraaien en een ons kampen. Nou, we zijn een grote held zijn. Dan dat is de triedschetje. En hij zegt, nee, dat is mijn vriend. En ik wil met dat hij daarbij is. No, dat gaat niet. Dan zegt hij, Chinese Tim David, mijn man loopt dat niet, die moet strijd doen. Wat is zeer dal. En hij heeft strijd. Dan komt hij strijd in zijn stad, hij heeft ziekelijk. Dan is hij dolgebrand. De frues was, de chinja was, alles is voet. Maar andere, veldje, een andere heer heeft allemaal alles opgeriemd. En dan willen de mannen David doodmaken. Dan zei hij, dat is te slim. Dan blijft David alleen. Dan gaat hij, en schmidt zich voor God dol, en dan heeft hij dat. En David steut zich am Herrn. En dan vraagt hij God, wat zou ik doen? Mijn vroeger, mijn tjenja, ook de andere mannen, alles is goed, wat zullen we doen? Rand en heran, je worden de aanholen, je worden alles wat terugbrengen, zegt God. En dan roept hij zijn mannen, en dan gaan hij. En dat is dat. David steut sich am Herrn, der hat mir all viel geholfen. Wo steutst du die? Met die Ehre? Met Erfolg bij de arbeid? Oder am Herrn? En dat is de desafio. Hier zegt wat steut am Herrn in eine Macht von seiner Kraft. Auf trägt das ganze Reitschaft Gottes an, damit je jene Lasten vom Teufel bestehen können. Weens ons Kampf ist nicht ein Fleisch und Blut, sondern jene die Gewalt, und jene die Machten, jene die Weltherrscher, die eine Distanz, von dieser Distanz, jene die geistliche Machten von der Weisheit an der Himmelswelt. Das sind unsere Jener. Kein Mensch. Das sei aus der, die ich verletzt habe. Das ist nicht jene, den wir kämpfen. Wir kämpfen jenen Feind, der braucht Menschen. Und wenn ich Menschen brücken kann der uns nicht anderen. Ja, der muss einmal einen Mensch brücken. Der sieht dann nur, die zu brücken, mich zu brücken, und irgendwann richtet das Hand. Ja, das ist was da, was dem anderen verletzt. Und dann kann er am anderen schaffen, wenn es dann aus der Eier schnappt. Und wenn der mich nicht verjäft, dann kann der bloß nicht wiederkommen. Ja. Und wenn ich das nicht erkenne und mich um Verzeihung bat,
En heeft de andere ook zwaar met mij te vertellen als wanneer we dat aan zijn en allemaal vertellen bij. Dat is een ganz cirkel. Maar we hebben niet één mensen te kämpfen. Vers 13. Deswegen schreibt nur die ganze Waffenrüstung, nur das ganze Gereitschaft Gottes, damit je an dem bösen Tag Widerstand leisten können, wann je alles uitgerecht hebben, oder alles besiegt, oder alles bewältigt hebben, dat je dan stonen blijven kunnen. Zo staat nu vast. Am Jörteltje met de waarheid. Kleid den Panzer van de gerechtigheid aan, dat als God zijn gerechtigheid aanneemt, hij maakt mij gerecht, niet ik. En hij erklärt mij gerecht, hij heeft mij vergeeft. En draait aan een feit schou aan, als teken dat je immer bereid zijn dat evangelium te verbreiden. En wat hier van evangelium zegt nach een jaar aan, dat evangelium van de vrede. Dat je immer bereid zijn dat te vertellen, dat te verkondigen. Vers 16, bij al dem, schreef naar dem Glauben. Hier zegt hij dat schild van Glauben. Dat is eigenlijk een schild dat je verhullen kannst am Kampf. Ja? En dat is goed. En dan zegt hij, met dem je de Fehlers, de beide Fehlers, vom Feind nicht bloß aufwehren und abholen, sondern uitlassen. Im Glauben können wir dem Feind seine Anfindungen, das Fehlers uitlassen. Und das ist sehr wichtig zu sein, dass wir das dood machen können. Das ist nicht bloß abholen. Der Glaube hilft uns, Anfindungen dood zu machen. Und die Anfindungen sind meist einmal wieder. Und sind Verletzungen und sind Angriffe oder Gedanken, die Satan uns jeft, omdat wir wasch von Gott reden. En dat je wie met hem geloven doodmaken. Ja, ganz doodmaken. Dan zegt hij, neemt den casco, den helm van jullie heil, dat het in jullie kop klaar is. Je zijn gered. En maakt dat klaar in jullie kop. Je zijn Kinder Gottes. En als het niet klaar is, dan maakt dat ganz klaar. Wenn dat niet klaar is, dan hebben we immer wat twijfel en Satan kan schaffen. En dan als laatste zegt hij, neemt dem Geest zijn Schwert, dat is het woord Gottes. En dat zegt hij, dat alles met gebed. En prager, en jest, voor alle tijden. En dat daarschuilen te bidden, voor alle helden. En ik mocht dat ook voeten als een beeld. Wie zullen uitgerast, ganz uitgerast stonen, stabiel stonen. En wanneer we wat gewonnen hebben, dat we dan stonen blijven kennen en dat vlijt behouden. En dan bidden voor alle christen. Ja? Hij zegt voor alle helden. Dat bidden en prageren voor alle helden. Nu hij zegt hij nog voor mij, dat je kan dat woord Gottes vrij en op verkondigen. En zo, dat is een uitrusting. Wat je vandaag betonen wil is, we staan aan een kampf. En we kunnen dat hier zeer leicht verstaan, dat we zullen geen Satan kämpfen. En dat is niet wat het zegt. Het zegt geen lasten van Satan. En zijn lastige strategieën. Dus strategies, mooi als doet dat, is Satanas. Hij is lastig. Als dat woord voor je plattisch lastig, ja, astucia, ja, dat is een ganz uitgewischt. En allem wat hij weet. En dan de Spanische Bibel zegt, artimañas. Ja. En artimañas zijn zoveel als een vol. Een volstalen waar iemand aanvalt. Oder een arte van intelligentie, ganz uitgeknubbelde ding. Anderen gingen het licht vieren. Dat is wat bij artimañas. En dat is wat Satan deed. De plattische Bibel was altijd niet meer maar in volks. En die zegt, ziet plus eruit, wanneer de vriend je aangerupt. Dat heeft zich dus aan de gerupt aan en dat wanneer we dan uitgerust zijn, dan kan die nog steunen. Maar de restje was altijd, die weer dat wat op aan zijn, de last van dievel. Ja, want zij is een lastja mens. Dat de einzige was altijd, we gaan de Spanische gebruiken, dat woord acechanzas. En acechanzas zijn zaken wat verstapt zijn, tijd. Dat het China zit, omdat wanneer weer voorbij is, en wanneer de situatie komt, dat hij thuisnappen kan. Dat hij dat werkelijk ook erreichen kan wat hij met die wil. Oder met mij, oder met een gemeente, oder met een familie. We hebben een kampf, een die last. Ja? Een die ganz voorbereide last, oder volle, die Satan in deze wereld heeft. Onze bestemming, erkennen, opdagen en besiegen. Dat is aan wie bestemd. We zijn niet bestemd om volle. We zijn niet bestemd om blind naar je welt kunnen. We zijn bestemd, God heeft ons uitgewild en uitgerast. En je heeft ons alles wat we gebruiken. Om de vela, de last opdagen
Waschdeunen abriemen, die volle, omdat nicht Menschen beschädigt worden. Satan heeft dus 2 Orte, glaube ich einmal. Betrogen, ja, betrügen, engañar. En dat is dat feite wat, wanneer du engañado bent, wanneer du betrügt bent, ja, dat du die bedrogen dat, dan was je niet aan. Dat is dat schuld en dat is dat schwer. We waren eerst nog aan, dat heeft mij ganz in het licht geführt. Eine Versuchung ist was anderes. Eine Versuchung ist ein Angebot, ab eine Sache, die interessiert. Da weißt du, das interessiert mich, und wenn die mich das anbietet, dann fällt mir schwer nicht zu sagen, es ist echt Welt. Das ist ein großer Teil von Sünde, der uns interessiert. Als Natur interessiert uns, und da versucht Satan uns zu locken. Aber in Engaño wirst du erst noch an. Und ich möchte das Beispiel nehmen von Adam und Eva. Eva sagt das zu Gott ganz klar. Als Gott sagt, was habe ich getan? Dann sagt der Schlange, der hat mich hingegangen. Der hat mich nicht uitgewerkt. En ik versta daarin ja, dat wat dat passiert is, dat Satan te zeggen, nou heeft God werkelijk gezegd? En Eva zei, no, dat weet die zeggen, hij heeft niet gezegd, dat we daar en daar niet eten delen. We delen bloß van dem Baum niet. Ja. Maar ze is niet eingeworden dat hij aanvangt, voor Arne vol weer dat ze verloren. En dat is wichtig dat we dat zijn. Dat zijn Satan zijn orten. Anders gaan je het licht vieren, wil je het niet aanwaren. Dus wanneer jemand wat vertjeipen is, een auto daar en zo, dan zei je dat sehr fan dat auto. En dan vat hij dat, dan is dat niet fan. Maar die hast hem geen het licht gevierd, die weet dat eerst wanneer dat opgedeikt is. Versuchung is, mij interesseert dat, en Satan hält mir het aan en ik kan niet nee zeggen. En dat zei manchmal nee, bij een versuchung, dan hij het wens gewonnen, ja, waarbij het sie versagt worden. Hij wil vervieren en täuschen. Hij brukt last. En wanneer hij met last niet geklaard heeft, dan brukt hij geweld. Wat hij allemaal zo doen. En die niet het licht vieren kan, en wat hij ergens wil geweld brukt. Ergens wil druk brukt. En die was met de champen, die was met de entschloten handelen. En wie wilde dat ook kennen, zei Satan heeft een lastige organisatie. En hij zegt nog een systeem, dat hij inzetten kan, wat meest van alleen functioneert. En iemand heeft dat maar zo uitgelegd, ik mocht dat hier brukken, hij ziet daaraan niet 100% zeggen of dat werkelijk is dat is. Maar de meerheid van mensen, die het ganze systeem van demonen en van Satan kennen, die zeggen maar Satan kriegt niet meer demonen. Die heeft zoveel als die voor 200 jaar had, heeft hij nu nog maar. En die Jansia die zegt, bruk je best mal dran denken, voor 100 jaar had deze wereld niet mal ganz 2 miljard mensen. Nu hebben we meest 8 miljard. En hij zegt, Satan heeft niet meer demonen gekregen. En hij kan bloß niet jeder mens persoonlijk betreuen. En nu schafft hij een systeem dat van alleen functioneert. En daar gebruikt hij dit Beispiel, dat wanneer die ons als Eltern doorgaan krijgt, dat we onze kinderen en onze het optraten, dat hij niet weet voor wat ze werkelijk leven, wer ze zijn en wat God met hen heeft, dan heeft hij een systeem gevonden, dat functioneert dan van alleen. En wanneer ik me dan aandenk, hoeveel jaar ik moest allemaal wat mij zeggen, dat God heeft ergens wat ver. En ik mocht je in de nächste Bibelstund vertellen van, weins 10 Schritt, wat God in mijn leven aangewend heeft, om mij allemaal wat te wijzen, ik meen dat anders als du het leefst. Ik heb met die wat anders ver. En dat is wat ik leef, dat kan zeer goed stemmen, dat Satan een systeem ziet, wat van alleen functioneert. En dat is wanneer een Gesellschaft, en dan een gemeente, die gemeente zo verletzt krijgt, dat hij zich niet meer raden kan, of niet meer raden wil, of dat hij zich niet meer vergeven wil, dan brukt hij bloß nog tijdje, waar de gemeente tweeën. Waar ons leven niet afgebied wordt, waar mensen niet aan God leven kunnen. Wanneer dat handkrijgt, dat de een familie dan met een planten kan ouder. Waar de zij kunnen, wanneer je handkrijgt en een kleine kind, dat ganz klar te maken, dat het niks met hem is. Wenn dat heeft hij nogmaals gehoord. En hij heeft nogmaals schlecht gekregen in zijn zaken. Hij heeft een gezelschap naar de school dat je nogmaals gehoord dat het niks is met die familie. En hij vangt dat aan te leven. En dan heeft Satan een leichtes spel. Man würde vielleicht sogar sagen, hij kan zich wegstreien en zich aan anderen komen. De mens wordt al twee doen. Dat goede is plus dat God komt.
En sind das zum Beispiel, predigt, en de redt. In de ganze Welt. Scheidt Menschen, om den te zeggen, dat stemmt niet. Ik heb een andere plan. Ja. En wat wunderbar is dat. Dat du dat hier kannst. En du dat wieder zeggen kannst. En doe dat. En blijf dat. Dat als zijn, dat als leven. Rechtig, met dat aangaan, wat God ons heeft heeft. We krijgen sogar aanwijzingen, waar we met het aangaan zullen. Met onze situatie, oder met verführungen, oder ook met verzettingen. De Bibel zegt ons, wie eins zit, dan zullen we waar daar staan, ganz klar waar daar staan, met het woord. Jezus heeft in zijn verzoekingen dat ook van vijf leeft. En dan heeft de situatie waar hij zegt, ran was van dat. Dat is plus voet ran. En dat is dat wat God ons geeft. En wat we hier ons nemen moeten. En dat is van kampf plus de wunderbaar. Dat God ons zegt, het wordt die helpen. Want die moet waar daar staan, waar die bijstaan. En je vindt een helden juist, die wordt je leden. En wanneer dat hij ranen, dan wordt je zeggen. En hij heeft dat beschreven, hoe we ranen. En ik mocht eenmaal hastig een paar zaken nemen. Wanneer is het dat restje? Wat is het restje vergaan? Want de duivel aangeriepen dat, en besonders die geloofskoud. Dus dat koud wat u hast am geloven. Die luistert aan de Bibel, die luistert aan de Wierde wat er bijna staat, die luistert God. En dat aangeriepen wordt, dat u aanvangt te twijfelen. Oder wo die gedanken komen en zegt, meinst God zegt, ik zal niet diesen stap maken? Dan Kampf. Dan gaan een woord en sagt der Satan, voet van hier. En Gott sagt zu mir, das soll ich denn, und das soll ich nicht denn. Dann ist die im Kampf, wann uns Glauben angefochten wird, in Twijfel ankommen, dann müssen wir kämpfen. Dann müssen wir das Wort nehmen und kämpfen, und da haben wir das von Epheser 6. Uns uitresten, Tag für Tag, omdat wir recht sind im Kampf. Und was sagt das da? Dat wann wir alles uitgerecht haben, dat wir dann stehen bleiben. Und nicht nach handvallen. Dat wir dann standhaft bleiben, dat vielleicht behouden, zei je eens Übersetzung, dat het dan stabiel blijft. En wanneer het heit wasranen, dat is meestens wanneer hij ons te vol brengen wil. Wanneer wie maatje hier is er zo een engaño. En ik weet niet wat hier werkelijk gespeeld wordt. Dan voet toch. En wie vind je in de Bibel, ik mag plus hastig paar citeren. Wanneer je metschrijven, kom je met. Weil ich möchte, wenn wir nicht viel Zeit haben, sagt er, flieht oder kläft ut vom Götzendienst. Dat is in 1 Korinther 10, 14. Kläft uit voor de hoerarie. 1 Korinther 6, 18. Kläft uit voor de jugendliche Begierde oder de jugendliche Last. 2 Timotheus 2, 22. In dem Vers mocht ich lesen. Da sagt der Timotheus, dat komt van Paulus, der sagt, go de Jugendlast uit dem Wasch. En streven naar gerechtigheid, Glauben, Leib en vrede met die dem Herrn uit een reinen hart aanroepen. Dat is een wonderbare zaak. Ja. Dat we nou mensen zitten met die taub zijn, met die blijven, die daar werkelijk in gerechtigheid en Glauben en Leib en vrede leven, oder hoe je zegt, die dem Herrn met reinem hart aanroepen. En we kunnen ons vragen, ik mocht zien als Jugendliche, dat zij er rein om hart leiden, dat toch nog zitten. En ziet dan nog. Dat je met mensen hebt zijn die met reinem hart dem Herrn aanroepen. En wanneer niet, dan dat allemaal het openen ogen zetje, of je niet al ranen moet, of je nog een beetje uithult hebt. Want de zaak zegt zo klaar, rand van de jugendlast voert. En wat de gedanke daarbij is, zo weit als mogelijk wegblijven van dat, wo du het gevoel hast, hier kan ik vallen. Hier kan ik vervierd worden. En niet bloß verzacht worden, sondern hier kan ik vervierd worden. En het wordt vielleicht eerst nog aan, dat man niet heen gaan heeft. En leider heeft het genoeg mensen, die dat fabelhaft kennen, ja, aan zijn het licht vieren. En dat heeft het aan je mendes. Ik heb dat wat er hult erleefd. De namen is Christen, nee, voor 4 andere mensen. Manchmal zijn dat sogar oudere mensen, niet unbedingt de oudere van de China, sondern oudere mensen voor 4 jongere mensen. En wanneer dat niet gaat, wil ik ook niet leven dat Jezus zegt, wanneer je een van mijn linie vervieren worden, dan word je nog van was komen, wanneer man niet wordt een steenram holsbeen en meer schmieden. Dat wordt nog zwaar zijn. Ja? We zijn een stroof erwaard mensen die anderen vervieren. En bijzonder wanneer ouderen, daar stootjeren, jongeren vervieren. Ja?
Gott hat da viel gesagt. Deswegen möchte ich uns mitmachen. Weil, wenn Menschen uns roden, irgendwas Schlechtes zu tun, dann führt durch. Und wenn ihr stolz genug seid, moet Gott das nehmen und jeden ankämpfen. Gott will, dass wir die rechte Antwort finden, Satan will, dass wir durcheinander kommen. Und wenn Satan das schafft, dann haben wir ein schweres Leben. Und wir nicht weten, für was wir schaffen sind und wer wir sind. Und hier möchte ich eine Geschichte vertellen von einem Mann, der auf mich sehr bewegt, der verbindet mich mit meinem Leben sehr stark, krijgt dan dat wat ich vorher vertellen will. Das ist ein Mann, der kommt in seine Klasse nennen, von Seid den Wasch, den gouden Wasch. Und wenn je den gevangen habt, dann geht er boven. En dat is, die man komt in zijn klas en als die maken dan een kleine groepen. En in die groepen vertelt hij dem later en zegt, weet je wat? Ik heb een zeer grote trouble. Ik word manchmal zo bassig, dat ik mij niet controleren kan. En mij maakt dat leven zeer schwer. Ik voel mij schuldig, zeer schuldig. En voor een paar maanden erleefde ik weer in zo'n situatie. Ik voer met mijn auto van een parkplaats rauf op een gas opgelegd. En daar waren te veel auto's. Dan hield ik aan en waar bloos wat ik mijn ruim had. En dan bloosde hij aan mij een. En dan steeg ik uit en sloeg mij de deur op. Dat de mest uit de angelen hebt. En ging hem en nam hem om t-shirt. En vleeg hem mal zo uit. Als het richtig mat. En reden, wat als mij de weer daar uitgegaan waren. Alle vlug weer daar. Dan dacht ik, ze nu heeft hij genoeg. En jij treed naar mijn auto en zat mij aan. En dacht ze, wat zie ik vandaan maar. Wat voor een bijspel zie ik voor de leven Christi? Ik zie een Christ. En wat, wer weet dat, wat dat deed? Het valt zich meestal het weinig uit. En während ik daarover nadacht, vloog mij met een spie. Mijn vrouw, die had ver een paar weken. En onze beide auto's, een calcomania aan je bak. En daar stond, wanneer du Jezus leefst, dan bloos. Hij zei, ik had geen verzintje aan baden. En ik voer naar huis en ik schreef me en ik werd depressief. Ik wil bloos niet meer leven. En ik rood zo aan de wot naar, dat ik ook angst heb, mijn vrouw uit er een zwaan schloen. Ik kom damit nicht klar. En dan, dat is niet alles. We hebben nog een 2 jaar gezien. Wanneer die de nacht schricht en die mij opwaait, dan moet ik eruit kunnen, wens ik mij zo schandelijk, ik ga eruit om frisse lucht te nemen, wens ik heb angst dat ik word hem schloen. En ik kom damit niet klar. Mir erinnert dat ständig daran, sagt hij, dat ik word mijn vrouw schloen en ik word mijn zin schloen. En ik rood aan zinnen wat nemen, ik kan dat niet controleren. Ik heb al boete gedaan over mijn zorgen, over mijn woord. Ik haat dat ik het al wil. Ik heb God gezegd, ik wil alles doen. En ik het plus maar los wil. Dat maakt mijn eigen twee. Dat maakt mijn leven twee. En ik zie ganz vertwijfeld. De letter sloeg dem Joe dan ver. Wel eenmaal te bidden. En dem Heilige Geest vragen, hoe komt het her? Wat is er passiert? Hoe komt het her in dein leven? En hij wil het aan. En we einverstanden. En wie bidden hem Herrn? En na een gewisse tijd vroeg ik aan, Joe, heeft de Herr die ergens wat gewezen? Nou, niets wist je het. Ik kan me aan niets wist je het herinneren dat hij mij gewezen heeft. Maar wat is die aan je gedanken gekomen? Weet je, da kwam een wat, maar dat is niet zeer wichtig. En hij vertelt dat toch. Nou, dat is zo lang terug. En dat is van mijn kindheid. En dat heeft hier aan schijnen weer. Dan zegt hij later te dem Joy, wie deed God bidden, dat hij ons wat wijzen zal. En wanneer dit dat eentje is, wat hij die gewezen heeft, dan vertel dat toch eens. Nou, maar dat is niet wichtig. Maar schließlich wel is hij aan. Hij zegt, dat is niet wichtig, maar ik wil dat vertellen. De later maakt een pauze en erklärt en zegt, dat je hebt verletzingen am leven van mensen. En die zijn zo lang terug, en die zijn zeer diep en zeer schwer.
en man heeft die verdrängt, zodat man die endlich vergeten heeft. Die laat man niemals meer hochkomen. Man heeft gevoelsmäßige, emotionale Verletzungen, die ze sehr diep zetten. En wie eens dat met de identiteit dan heeft, wer sie uit. Heeft dat zo wij doen, dat man zich niet aangenomen voelt, man heeft die verdrängt in über jaren. En hij zegt, ook daar erklärt hij dat en zegt, viele mensen zeggen dan immer, oh, dat heb ik al verarbeitet. Dat zie ik al rüber was. En ik heb mijn vader al lang vergeven. Oder dat het niet meer wij. Dat deed mal wij, maar dat het niet meer wij. En hij zegt aan Christen, zei je dat vele mal en zei je, ik heb dat in een bloed Christi gesteld. Maar die wijdag zijn niemals ganz abgeriemd. Dat is niemals ganz geheild in deze rit. En we vinden aan Jeremia 6:14 ook die weer daar zegt, ze doen ze als waren de wonden van mijn volk bloos leichte schrammen weer. Alles staat goed, zeggen ze. Alles is in ordning. Maar niets staat goed. Nichts is in ordning. De waarheid is dat er immer nog diepe verletzungen zijn. Die moeten geheild. Die zijn niemals geheild. Die hebben zich eingekapselt en dat is er bijna gebleven. Wanneer we de barmherzigen Samariter zich recht kennen, dan hebben we daar een Beispiel, wo die zijn, die neemt den Mensch, der verletzt ist, und besorgt die Wunde, und bringt ihn in den Stadt und sagt, die wieder besorgen. Und nicht war toll, wenn das fehlt, aber das macht besorgt. Dass jemand, der jetzt Eil auf eine Wunde heilt, oder der besorgt, dann kann das heilen. Der Prophet Jesaja redet teilweise von Jesus, und teilweise vom Falsch, und teilweise von uns Menschen, und er sagt, von der Schau bei dem Kopf, es ist keine heilige Stadt mehr. In all die Wunde, en die stremels van de Jessel, oder vom Latigo, die ziet het uit als wanneer de grootste geschlagen zijn. Die zijn niet uitgedreigd, die zijn niet bezorgd, die zijn niet verbonden. Dat is niet eilen op je Gott, omdat die weniger wij doen. Wanneer we een verletzung hebben, een wund, en die oploten en niet bezorgen, dan entwickelt sich dat sehr leicht in Entzündung. Manchmal was es da ein Rauf über, und unerkannt bildet sich Äther. Ja. Das gele Liquido, das abtreibt, das treibt immer mehr am Charpan an, und dann kann die ganze Charpa sich entzünden. Wenn wir Wunden nicht heilen und besorgen, heeft het mehr fallen. Und das wäre bei Joel der Fall. Er stammt auch. Er sagt, weißt du, das ist ein Erlebnis von meiner Kindheit. Aber ich möchte nochmal sagen, das ist nicht wichtig. Das ist so lang trägt, das teilt endlich nicht. Aber ich werde vertalen, wenn es mir vielleicht nichts anderes bei. Ich fange an zu vertalen. Ich war damals 8 Jahre. Das war ein Freitagabend. Und ich darf meine Freunde anladen in mein Haus. Und ich freue mich al lang verder daarop. Dat ich durfde ans komen, onkast eten. En bij ons slopen. En waar vrijstig eten. En zo werd het ook tussen 3 jongens, daar waren dus om avond veel langer ablieven en je eerst klak 1 nacht slopen. Ze hadden een film gekeken, ze hadden zich restig gevrijd en hadden dat genaaid. Zumorgens waar ik Joy het eerst op. Ik waar dan opzag en dan werd ik plötzlich aan mijn bad weer nat. Ik had bad nat gemaakt. En hij schreef zich zo ja en hij roept bloos loket op en verstapt dat. Maar de moeder vangt dat en zegt dat hem vader. En de vader, die zegt, hij wil dat om vrijstig sterst leren. En dan blijft hij voor de familie en voor zijn vrienden dat we de beste tijd zijn te disciplineren. En dan steekt Joey weer. En mijn vader, die zegt dan, wat passiert weer voor mijn vriend? Hij schreef mij zo, en hij vertelt dat en hij nam mij een badnot maken. En hij zei, waren die dag wel met een grote wendeltje. En de vader leidt dan ganz klaar weten, dem Joy. En hij leidt mij dat weten, we enttäuscht hebben van zijn 8-jarige jong. Die nog eenmaal dat bad not mocht. En als hij dem zijn bed verspat had en eraf gemaakt had, dan zei hij, nu kom mal her. En hij trok hem de bijts eraf. En leed hem even neu. En gaf hem een paar slee, of veel slee, op een kolennoos. En hij vertelt wieder, dat is de erniedrigung. Dat lijkt me verzintje. En hij had am liefsten weet dan badem verzonken.
En mij voor zinnen wat naar van mijn vader. Dat hij hem am liefsten door aangebracht had. En waantje wat je had hem dem aanbrengen, het leven het had dat je doen. Aber mij belast het niet meer, ja, zei hij. Dat zijn eeuwa daar te schotri. Het had dat vergeten. De letter mooi dat hem dat dag beweegt en zei, was niet Jezus dat moet zeggen, we weten dat hij dan, wat u dan vrijstig erleven deed. Nou, dat is niet zoveel. En hij zei, was niet Jezus zeggen, we zeggen, weten dat hij met die ene weer. En hij zei, ja, het is waar. Ongeveer 2 minuten weer alles gesteld. En de letter zei, hij dacht, hij had mij vielleicht niet verstaan. Hij dacht, vielleicht ik wil bidden. En dan had hij hem nog maar gezegd, zei Jezus dat. En als hij hem dat nog maar zei, dan werd hij man uitgebroken en tronen. En had 15 minuten bluis gehield. Hij zei, 30 jaar schilde uit hem zijn hart. Van verlaten, van weidom. En hij had dat niet kon daar bidden. Hij had dat plus 1 jaar 3. Zijn identiteit, wie hij is, weer dan moet daar zijn komen, versteht. Voor wat hij leven deed, kwam hij allemaal niet klaar. Satan zijn boodschap, enjoy. Wie, die best plus en bad not maken. Ergens wat stemt met die niet. Krijgt en dunt, we zeggen, ja, du warst verzetje. Du warst im Leben niemals falsch. Du bist eine Schande für deine Familie und du bist eine Schande für Gott. Das Joy vertelt Lothar, dat hij zegt, krijgt dat, had hij allemaal gefeild. Krijgt das für je gedanken. Hij zegt, ik leef allemaal. Ik wil geen chance hebben, en werkelijk ableden. En dat krijgt dan wat ik wil innemen, wat ik wil proeven. De situaties en mijn omgeving, dat wordt ergens wat zijn, hoe ik niets dat doen kan, en dat wordt mij alles versteren, ik word niet ver wegkomen. Hij had deze frustratie in zijn leven, die hem te wit en te grote zorgen ontwikkeld had. Alles had zich entzünd in zijn leven, dus in het schlimmste, want dat zich entzündet heeft am Charpa. En deze waarheid, dat hij weet, en voor wat hij op deze wereld weet, had God in de ganze tijd aan wil klommen. Maar hij kon dat niet waarnemen. En dan kan je zich metveilen. En dat wordt je verteld in mijn leven. Als we dat niet nennen, als we dat niet blijft, als we dat niet leven kunnen, als we dat niet aannemen kunnen, vielleicht heeft het die ook gezegd. Vielleicht chance je dat. Onze opgave was, als God is tjena, tjetje, hoe komt dat her? Niet den zindebak zeetje, sondern hoe komt dat her, en dat, hoe is de wortel, en dat abriemen, en dat voor God brengen, omdat hij ons heilen kan. Wie braucht Heilung? Wie braucht Help? Dus later wordt dat dan berichtet, dat is echt. 30 jaar. Auf das man geleefd. Ik weet niet, 40. Als een jong van 8 jaar. Met de verletzingen. Met dat hij nog is. En dat het ook nog net aan worden wordt. Gottes boodschap van identiteit en bestemming. Vangen nu aan. En hij zegt dat we aan dem avond en aan dem dag. Aan diesem leven van Joy. Een ganz nieuwe richting aan. En hij heeft zelfs dan nog gezegd. Ik veel als van mijn ganse leven bad door. Plus zwart en wit weer. En als we aan de wereld geen voorbehoud. En nu bleef toch veel het op. En ik kon het zijn. En ik kon het erleven. En ik heb het ganz klaar erkend dat God mij weet falsch had. Satan had dat, weet dat je longen daar is een voeder. Dat leven is dat te beïnvloeden. De voeder wist niets van vloeg en zijn. De voeder wil bless in zijn disciplineren. De voeder is niets eigenwaarde dat is dat weer. Maar Satan had het werkelijk aangekregen om leven wat niet te planten. Omdat dat leven niet kan afleiden. En dat is wat ik ook leven wat ons leren moet en allemaal wat zeggen moet. Satan verzegt zich steeds meer aan te vieren. Zelfs in families, dat kan je mendes in onze levens. Wo hij nog heel blest tijdjes gebruikt. Würde zich de chap aanslaan. En we zitten dat zoveel om zo. Je hebt zank, je hebt strijd in je ons. En dat je het alle twee.
En manchmal bij de mensen aan, ik wil je niet helpen. En wie laat ons niet helpen, sie kunnen niet zijn. Oder wir wollen nicht. En dat wordt allemaal dat is. Maar dat is hoe Satan aanschaffen dat hij zich kan teruglehnen en zeggen, we ons zelfs twee maken. Omdat we niet erkennen, wer dat angefangen heeft. Maar het is allemaal hij. En we kämpfen nicht één Mensch, dat mag ik nogmaals zeggen. Nicht één Fleisch en Blut, we hebben een Feind. En hij mocht ons moed maken, God aanroepen, God te zeggen, wie willen dien licht, wie willen op dienen was. En wie willen alles doen, dat u kanst ons van grond af erneueren, dag voor dag. En wie willen dat uitstralen, wie willen dat weitergeven. En wo we veel van ons zelfs erkend hebben, willen we terugstonen, brengen en wieder maken. God wil dat we ons aan aanrechten, niet aan andere mensen. God wil ons opbouwen. Hij wil aan ons opbidden. En hij wil al het negatieve wegleggen, dat optaatje, dat we dat zelfs te zien schulden. God zegt, zondag, hij zegt die en mij, om ons te rennen, om ons sterk te maken. En God wil dat we hem erkennen en leven leren. God wil dat we ons erkennen en ons leven leren. En God wil dat we vergeven en dat we vergeven leren, omdat we leven kennen. En God wil dat we sterk worden am Herrn en aan de macht van zijn sterk. En hij wordt alles dat te doen, omdat u dat erleven kanst. En dat u dat zijn kanst. Mag God ons zijn, sterken en helpen. Ik mag nog bidden. Trouwe God, dat is wunderbar. Dat u middel in deze wereld aangekomen bent, om ons te zeggen, waar u over ons denkt. En wer we zijn. En voor wat u ons gemaakt hebt. Dank u dat we dat vandaag en onreden derven waren. En dat u ons daaraan leidt. Nu bid ik die dat u ons werkelijk helpt. Met die geest en met die woord. En dat we ons ineinander helpen waar het veelt. Dat we allemaal klaar herkennen. Wer we zijn. En die ogen en door die beschrijving van die woord. En dan ook hoe touw we geschaffen zijn. Wat nu onze functie op deze wereld is. Ik bid die daarom, Herr. En ergens in mijn leven. En ergens in diesem leven van deze mensen. De ogen touw zijn. En er goven zijn. En er beroeping is. En er bestemming is. Hoe du ons aanzaten was. Want dat ergens versloten is wat u met de cementen voor hast. Dat het optaat ja. En wees ons. En wees iedereen einzelnen. En met hij entscheiden kan of hij dienen was kunnen willen dan niet. En je van ons vrij dan dienen was. Dankbaarheid. Leidlichheid. En veel moed. Bij die daarom Herr. Dus stuur die woord zegt. Wat stoot hem Herr. Dat tot in ons leven werkelijkheid wordt. En dat we dat willen. Ziet je. En uitleven. Leid ons, want wie dat op zijn vertalen. Maar iemand, die spreekt, hij heeft hem moed. Dat het niet uitschrift, sondern die help aan hem. Naar die schrift. En met andere hulp naar die roep. Omdat u kanst dat dan planten wat u wist. En dat uitgemaakt wordt wat er volgens mij geplant is. We loven en prijzen die dat u dat schijnst haar. En dat u die zes hebben meest aan ons. En niemand op je wordt. En Jezus Christus. Amen.